Vandaag gaan we kijken naar de meest gemaakte fouten bij EFT. Als je het gevoel hebt dat EFT niet voor je werkt of niet voldoende doet, dan kunnen er 3 fouten aan de hand zijn. Op de eerste plaats dat je niet specifiek genoeg werkt. Op de tweede plaats dat je waar je op werkt niet echt helemaal tot 0 werkt. En op de derde plaats dat je niet voldoende of helemaal niet test. Nou, laten we dat eens ontleden. EFT kun je op verschillende manieren gebruiken. Eén manier, heel globaal, is dat je gewoon klopt op wat je voelt. Op het symptoom. Dat noemen we symptoomwerken. En dan kun je gewoon, als je helemaal overstuur bent, kun je rustig EFT doen. Zowel de klopvorm als de meditatievorm stimuleren de parasympathische ontspanning. Dus dan word je iets rustiger. Maar daar los je het probleem niet meer op. Want een probleem is een stresspatroon geworden. En dat is gebaseerd op eerdere ervaringen waarin je in een bepaalde situatie en in een bepaalde ervaring bent geweest, waaruit je allerlei conclusies hebt getrokken en een bepaalde manier van reageren hebt geleerd. En dat betekent dat als jij wil werken aan je probleem, of dat nou een laag zelfbeeld is, of moeite met presenteren, of altijd ruzie met X, of slechte relatie met Y, of bang om je mond open te doen tijdens een vergadering, of maakt niet uit. Het eerste wat je doet is je formuleert je probleem en vervolgens is je belangrijkste vraag: en hoe heb ik geleerd om op die manier te reageren of om op die manier te voelen? Wat is het beste voorbeeld van een specifiek moment waarin dit precies gebeurt? Want je wil uitkomen bij specifieke momenten. En een specifiek moment is een daadwerkelijk gebeurd moment waarin jij iets ziet, hoort, voelt, proeft, ruikt. Er gebeurt iets. Je kan ook in je eentje gewoon op de bank zitten, maar dan zit je in je eentje op de bank. Dat is ook actie, zou ik maar zeggen. Maar het gaat erom dat je snapt dat wij mensen, ons gedrag is aangeleerd gedrag. Wij mensen leren door onze ervaringen. En als dat goede ervaringen zijn, dat wordt ook opgeslagen. Nou, zit in je bak leuke dingen. Maar je minder leuke ervaringen, waar je negatieve stressreactie op aangaat, wordt ook opgeslagen. De details worden opgeslagen. En die details hebben vooral te maken met je zintuigelijke waarneming. Dus wat je hoort, ziet, voelt, proeft en ruikt. Omdat al die data wordt gebruikt om te bepalen hoe je reageert in een bepaalde situatie, moet je de omgekeerde weg bewandelen. En dat betekent dat de vraag: hoe heb ik dit geleerd? En wat is het beste voorbeeld van een moment waarop precies gebeurt waar ik last van heb? Is de vraag die je je af moet vragen, de vraag die je moet stellen, om bij een specifiek moment te komen. En dat moet kort zijn. Bij voorkeur heeft dat maar 1 piekje. Dat is dus relatief kort. Want, kijk maar naar een reclame, daar gebeurt heel veel in. Nou, dat is, weet ik het, 40 seconden, geen idee. Maar in elk geval kort. Dat betekent dat je bijvoorbeeld niet gaat werken op een ruzie van een half uur, maar dat ga je opdelen in kleine momentjes, waarop hier kijkt hij heel vervelend naar je, hij of zij, we zijn onpartijdig hierin. Dit moment wordt er iets gezegd, dit moment worden de schouders opgehaald en draait iemand zich om, enzovoort. Met andere woorden, specifiek zijn betekent dat je heel goed kiest welk specifiek momentje nou precies gebeurt wat er gebeurt. Je kunt niet kloppen en ook niet mediteren op. Ik heb altijd ruzie met Kees. We houden het nog geen 3 minuten uit en dan hebben we ruzie. Want, in welk film stap je dan? Nee. Oké, ik weet nog, eergisteren met Kees op het terras en ja hoor, daar gingen we weer. Dan heb je een filmpje te pakken. Dus zo moet je dat doen. En ook niet tijdens dat filmpje aan allerlei andere dingen gaan denken. Aan die keer en dan toen. En met die heb ik dat eigenlijk ook. En waarom heb ik het ook altijd? En da-di-da-di-da. Niet doen. Ogen dicht, geassocieerd in het momentje stappen. Dat betekent dat je in de herinnering stapt, door je eigen ogen kijkt. Je bent in het moment. Je doet net alsof het nu gebeurt. Je doet dat in de tegenwoordige tijd. En dan ga je voelen, wat doet dit met me? En dan komt gevoel uit. Lichamelijk kun je van alles voelen en je kunt weten dat die lichamelijke dingen die je voelt, dat een emotie is. Het mooiste is als je dat een beetje inkookt, zal ik maar zeggen, tot je weet of je in de booshoek, in de verdriethoek of in de angsthoek zit. Want ik voel me niet begrepen is een conclusie. En de ene keer ben je daar verdrietig onder en de andere keer boos. Dus je kunt beter even doorzoeken.
Dus dat is het specifieke momentje. Dat is 1. Tweede, vaak gemaakte fout is dat dat momentje vervolgens niet netjes, heel precies, net zo vaak gedaan wordt tot echt alles 0 is. En wat bedoel ik met alles 0? Daar bedoel ik mee dat alles wat je in dit momentje voelt, en dan bedoel ik echt dat je weer één zo'n klein specifiek momentje tegelijk neemt. Alles wat je erbij voelt, moet 0 zijn. En 0 betekent dat je lichaam niet meer reageert en je dus ook geen emotie meer hebt. En geen lichamelijke sensaties meer. Want eerst kan je echt pisnijdig zijn over iets. En dan uiteindelijk voel je alleen nog maar een beetje ongemakkelijk gevoel op je borst. Of iets raars in je buik of wat ook. Maar ook dat moet 0 zijn. Je moet volstrekt neutraal en vredig dat momentje blijven herbeleven. Totdat helemaal niets meer doet. En dat is pas 0. Dat betekent ook dat je in de gaten moet houden dat er verschillende details zitten in een moment. En dan kun je het beste weer afvragen, wat zie ik in dit moment? Wat hoor ik? Wat voel ik? En eventueel, wat proef ik en wat ruik ik? Zien en horen is heel belangrijk, maar sla die ander ook niet over. Met andere woorden, niet na gaan denken over dat iemand een heel vervelende opmerking tegen je hebt gemaakt, maar je doet je ogen dicht, je herbeleeft dat moment en hij of zij zegt dat op een bepaalde toon, kijkt daar op een bepaalde manier mee, heeft een bepaalde lichaamshouding die daar waarschijnlijk ook een rol in speelt. Je pakt alle details. En die werk je allemaal tot 0. Met andere woorden, jij doet net zo vaak, je herhaalt het net zo vaak tot dat 0 is. En dan, en na ieder rondje, mediteren of kloppen, zet je jezelf weer terug in de beleving. En dan weet je weer waar je zit ongeveer. Dan doe je weer een rondje en dan ga je het weer herbeleven. Als je denkt dat je klaar bent en denkt, nou, dit is klaar. En dat betekent dus dat je niet stopt als je bijvoorbeeld helemaal aangaat voor een 9 of een 10 op iets. En dan klop je wat. En dan denk je, oh, nou lekker, het is nu een 3 of 4. Het gaat wel weer. Hoor ik heel vaak. Gaat wel weer. Waar het nou om gaat, is dat je de koppeling verbreekt tussen wat voor jou een trigger is en jouw stressrespons. En dat betekent dat je echt neutraal moet zijn. Geen enkele reactie meer moet hebben. Als laatste moet je dat nog een keer gaan testen. En dat betekent dat je nog een keer je ogen dicht doet. In het momentje stapt, doet alsof het nu is. En werkelijk je best gaat doen om te kijken of je nog iets aankrijgt van de oorspronkelijke reactie of iets anders. In dit ene kleine momentje. Dus pas op, niet weer all over the place helemaal allerlei andere dingen gaan bedenken. Nee, je kunt maar één ding tegelijk testen. Als je dit wil oefenen, dan is mijn voorstel om met het vervelendste momentje van de dag te beginnen. Gewoon van vandaag of gisteren. Eén moment waarop je denkt, aha, ja, heb ik duidelijk me vervelend bij gevoeld. Begin daar eens mee te oefenen. En als dat lekker gaat, kun je dat uitbreiden naar je probleem, andere dingen waar je aan wil werken. Succes!